allemaal, in deze video laat ik je zien hoe je de Pilea peperomioides, oftewel de pannenkoekenplant, stekt en bewortelt. Kijk je mee? In het potje van deze pannenkoekenplant zie je naast de moederplant nog een aantal kleine babyplantjes zitten. Ik vind het tijd om deze te gaan stekken. Neem eerst de plant met de potgrond uit het potje. Haal nu wat potgrond weg, zodat de kleine plantjes makkelijk eraf te trekken zijn. Doe dit met wat kracht, maar niet te veel. De moederplant mag weer terug in haar pot. Potgrond recyclen is natuurlijk altijd goed. En ik vul het potje aan met nog wat verse potgrond. Uiteindelijk heb ik 5 stekjes van de moederplant af kunnen halen. Ik maak wat keukenpapier nat en leg daar 3 stekjes op. Het natte keukenpapier zorgt ervoor dat stekjes beginnen met wortelen. Twee grotere stekjes steek ik gelijk in terracotta potjes met potgrond. De lichtvochtige potgrond zorgt voor wortelvorming. De planten hebben 3 weken op een lichte, maar niet te hete plek gestaan. De plantjes in de potjes zijn al begonnen met wortelen. Ik heb het grotere plantje van het keukenpapier overgeheveld naar water. Als je goed kijkt, zie je dat het stekje wortels gevormd heeft. Dit stekje ga ik in een potje met potgrond planten. Bedankt voor het kijken van deze video van Plant Yes over het stekken van de pannenkoekenplant, de Pilea peperomioides. Vind je deze video nou leuk? Abonneer je dan op dit kanaal en geef een duimpje omhoog op deze video.